Het Gelderse taxibedrijf Klomp had het dreig en had geen geld om meewerkers te betalen. In Friesland docht Klomp het vervier voor zorggroep Alliade. Zo'n 100 Friese chauffeurs maatje hadden zwargen oer haar baan. Hoe is dat om zo afwachten te maken? Ik ben al heel wat wend en ik denk dat ik het beste uit de verf kom, omdat ik dus naast dit werk een UWV-uitkering haal. En dan is die spanning bij mij lang zo hoog net als bijvoorbeeld met mijn collega die het kret naast me ziet. Die eigenlijk daar al 2 maanden geen leen houden had. En dan wordt die spanning wel heel hoog. En praten krijg ik met iemand die het thuis net rooien kan, omdat ze geen centen krijgen. Als er geen investeerder is, dan zal Klomp zelf wel wat gaan waan en dan gaat het uiteraard mis. Wij hopen natuurlijk dat de werkgelegenheid niet in stand blijven zal. Maar wij constateren dat het al aan de man al heel erg dreig west is bij Klomp. En dat mensen ik nou al meer uren net betalen kregen, declaraties net betalen kregen, dat soort dingen. Dus van mensen is de drang nou wel heel erg groot. Jij ook hoe het probleem bij veiligers van auto's die al net met nijs worden. Nee, dat is ik al een skoftje aan de gang. Wij krijgen al een skoft meldingen van mensen die bijvoorbeeld vroene APK gaan of die met gledderbanden rijden maten en die net gerepareerd worden kunnen. Ja, ik zeg ze elke keer, maar dat is, ik ben een van die uitwassen die je krijgt, doordat je heel leeg inschreeuwen. Het maar al is zo minimaal mogelijk, dus op de kwaliteit wordt net het meeste let. Voor die chauffeurs is dat ik een grote zwaar natuurlijk, want die binnen zelf wel verantwoordelijk voor het voertuig geweest maar rijden. En als er wat gebeurt, dan is hij een probleem.